u hem al een beetje, Kwaku? Ja, zeker. Zeker. Ja. En hoe voelt het dan? Heerlijk. Lekker is het maar. Alleen het weer is een beetje fucked up. Maar ja, we doen het. Heerlijk. En ik ben blij, het is niet zo druk. Zien we meer, eten we meer, drinken meer. Heerlijk. Ja, ik ben al begonnen. Alle regent het. We beginnen gewoon. We dansen en we genieten. Ja, voelt u al een beetje de kwakkoesfeer? Ik voelde hem vanaf gisteren. Wat voelde u dan? Dat ik weer naar Kwaku moet. Dat is voor mij echt Kwaku. Ja, gewoon de mentaliteit en gewoon alles bij elkaar. Ja, gewoon het hele sfeertje wat erbij bij komt kijken. Ja, rijdt u wel af en toe een beetje door de regen? Ja, maar we hebben alles bij ons, hè. Regenjas, paraplu, capuchon. Dus we zijn er goed voorbereid. Doet u helemaal niks? Nee. Rij maar door, ga maar door. Alle mensen gaan uit de weg. We hebben het voor elkaar. Alles wat van boven komt is zegen. Als het met bakken tegelijk komt. Ja, daar kan je toch niks aan doen. Hè? Is het natuur, het moet zijn werk doen. Anders wachten naar een beetje regen. En ze kregen het niet en wij hebben het. Heeft u een kleintje bij, die begint jong met kwakkel. Ja, zeker. Van jongs af aan, hè. Eet hij al spareribs en zo? Nee. Maar er zijn heel veel andere dingen die hij wel eet. Zit toch wel in de genen. Dus ja, dus toch wel een beetje Surinaamse je roots. Wat toch wel een beetje helpt om het toch levendig te houden, zeg maar.